Welkom bij Vices. Vices is sinds 2004 actief in de sector van geautomatiseerde visuele inspectiesystemen en actueel tellen we 25 werknemers. Via een digitale lasertechnologie worden schalen of ander afval letterlijk weggeblazen uit een lading okkernoten. Het is een concept dat bedacht is door het Limburgse Vices, een technologie die het bedrijf vooral toepast in sorteermachines. Sorteermachines voor de voedingsindustrie en voor de niet-voedingsindustrie. Denken we maar aan noten, erwten voor bulk en denken we maar aan plastiek, recyclage in de niet-voeding. De systemen zijn automatisch en digitaal en precies dat laatste maakt dat de Hasseltse KMO uniek is in de wereld. Een digitaal platform heeft het voordeel dat je veel beter goed van slecht kan onderscheiden en dat heeft uiteraard enorme consequenties voor het sorteren. Dat betekent dat je minder goede producten in je fout uitwijs hebt. Dat is dus voor de klant rechtstreeks goed product dat overblijft. En het tweede deel is dat we eigenlijk veel beter zijn in de detectie. Penguin, producent van diepvriesproducten, is een van de belangrijkste klanten van Vices. Maar het bedrijf kent ook een sterke groei in het buitenland. Wij zitten ook zeer actief in het wereldgebeuren rond de noten. En als je dan spreekt noten, spreek je al onmiddellijk over een wereldmarkt. Zo hebben we eigenlijk machines staan, laten we maar zeggen, van China tot Chili. Waarom? Omdat daar belangrijke markten zijn voor noten. Ook Turkije is voor ons een zeer belangrijke markt. Vices is door het innovatiecentrum LRM en VOCA begin dit jaar uitgeroepen tot rolmodel in zaken innovatie. Om te kunnen innoveren moet je zeer goed weten wat er in de markt leeft en ook iets durven toevoegen aan die markt. Niet vergeten, een innovatief bedrijf als het onze, wij moeten producten die we binnen 5 jaar gaan verkopen, 80% daarvan moet nog geïnnoveerd of uitgevonden zelfs worden. Dus het is heel belangrijk dat we niet zitten met mensen die vastlopen in een denkpatroon. Dus je moet een gezonde mix creëren tussen mensen met ervaring enerzijds en mensen met een relevante experience, eender welk vlak, om dat een soort van interessante cocktail van te maken. Ik denk als je daarin slaagt, dat innoveren makkelijk is. Vices hoopt naast de voedingsindustrie binnenkort ook voet aan wal te zetten in de sector van de afvalsortering.